Welkom, lieve kijkers, bij weer het laatste programma van het jaar van SMEK. Smullen met eerlijke kost. En dat zeg ik omdat het is de winteruitzending met een klein tintje kerst. En onze gasten van vandaag zijn Katie Buiting en Sikko Oegema. Welkom. Later zal ik eventjes uitgebreid met jullie gaan praten over het Fairtrade verhaal waar jullie ook hiervoor aanwezig zijn. Maar natuurlijk gaan we ook nog eerst kijken wat Leon allemaal aan het voorbereiden is. En zodat we dat dadelijk allemaal lekker kunnen gaan opeten. Leon, wat wordt het menu voor vanavond? Hi, ja, we eten vandaag tataar van makreel. Gans hebben we vandaag. En we gaan flensjes eten met sinaasappel. Dus dat is het menu voor vandaag. Nou, dat klinkt al heel lekker natuurlijk dat we dat gaan eten. Als het goed is, is het ook allemaal met Fairtrade producten, waar wij natuurlijk jullie ook als gast speciaal voor hebben uitgenodigd. Mm-hmm. Dat jullie daar heel veel interesse in hebben, hè? Dat alles zo goed mogelijk Fairtrade blijft. Ja, precies. En smullen met eerlijke kost, het programma zegt het al. Doen jullie ook wel eens smullen met eerlijke kost thuis? Zeker, zeker. Als de kinderen naar school gaan, dan gaat er altijd Fairtrade hagelslag op en... Fairtrade producten zitten wel bij ons in het huishouden, ja. En bij jou, Sikko? Ja, zoveel mogelijk. Wat wij Fairtrade kunnen kopen, dat kopen wij Fairtrade. Ja. Je kan niet zomaar een voorgerechtje hier op tafel verwachten voordat je er iets mee doet. Katie, ik had aan jou gevraagd of jij alvast goed? Een schotje van de Fairtrade. Dankjewel. Die krijgen jullie ook cadeau, alsjeblieft. Deze van jou. Wij blijven nog even zitten, Katie. En dan kan jij alvast aan de gang. Hi. Hi. Nou, we gaan vandaag makreel maken. Ik hoor het. Of in ieder geval tataar van makreel. Ja. Doe je wel eens koken? Ik doe heel vaak koken, maar makreel... Nou, wij eten hem rauw. Ja. Dus we doen daar salade bij van tauge. Super. En een klein beetje radijs voor het frissen. En heel kleine kropsla, gemsla. Dus als jij doet hakken, dan doe ik ook hakken. Dan doen we ze daar samen smaak brengen. Helemaal goed. We hebben ze al gefileerd. Ja. Dus het is daar gewoon heel dun... Kijk, het vel is er mooi af. Ja. Die kan gewoon mee. Zo, twee filets. Dan zal ik gewoon kleine stukken. Ja, ik volg jou. Zo, je kunt het zo hakken als je wil. Ja. En dan daarna even zo omdraaien. Het hoeft maar heel kleine, gewoon zo klein mogelijke blokjes. Goed je vingers houden. Ja, ik doe het niet zo mooi gekromd als jij. Ja, maar dan doen we dat eigenlijk samen. Ik ben op zich wel een visliefhebber, dus in die zin een beetje zo. Gewoon kleine stukjes daar, want dan moeten we hem nog handzaam kunnen eten. Moet doen. En wat doe je ooit koken als je thuis kookt? Ja, eigenlijk van alles. Ik ben een groot fan van de soepen. Ja. Dus allerlei soorten soepjes, hè. Daar is nou ook echt wel weer de tijd voor. Maar ik ben inderdaad ook een visliefhebber, maar dan ben ik de enige van ons gezin. Dus in die zin is het dan alleen voor mij. Kun je kan niet hierin? En de, als hij goed fijn is, dan ga ik even de sesamzaadjes er heel even aanbakken, dat er daar wat meer smaak uitkomt. Zo. Met sojasaus. Ja. Beetje sesamolie. Sesampitjes, ja. Wat sesamolie erbij, gewoon een halve theelepel. Heb jij een theelepel of doe je dat altijd? Nee, gewoon een beetje op de gok. Oké. Okay. Ik ben zout en wat peper. Hartstikke mooi. En dan dit staak voor de salade. Dan heb ik hier wat tauge. Je gaat flink wat radijs erin. En een beetje lentuien. Lentuien is een beetje voor de kleur, maar ook vooral voor de smaak. Ja, dat vind precies. Ik wel lekker.
Nou, Sikko, wij zitten in afwachting van het voorgerecht hier nog gezellig even te babbelen aan tafel. Want ik zou je nog even voorstellen aan de kijkers. Want jij bent raadslid van de PvdA onder andere. Ja, dat klopt. En wat doe je nog meer? Ik ben inderdaad fractievoorzitter van de Partij van de Arbeid. En hier is, ik ben schapenhouder. Ja. Dat is een hobby van me. Ja. Ik verkoop exclusieve wol van die schapen. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Ja, leuk. En ik werk 4 dagen in de week als milieuadviseur. Oké. En dat vond ik dus heel interessant, want milieuadviseur, wat voor kijkers is dat denk ik een beetje een ruim begrip. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ik ondersteun industriële bedrijven bij het aanvragen van milieuvergunningen. Oké. En dat is in Nederland heel complex. Ja. Dus, ja. En steeds meer restricties ook, denk ik. Hè? Steeds meer regeltjes. Ja, het wordt wel lastiger. Ja. Dus het is wel een drukke baan die je dan hebt. Dus dan geven die schapen jou een beetje een terug naar de realiteit. De schapen en de wol, dat is mijn ontspanning. Ja, dat klopt. Goed, heel goed. Het heeft ook een mooie link daardoor met Fairtrade, zei ik net ook al bij de aankondiging. Hè? Want de dames van de Fairtrade ken je ook goed. Hè? Ja. En jij maakt je er ook hard voor. Hè? Je vindt het heel belangrijk. Ik vind het ontzettend belangrijk. Ja, ja, dat is een thema wat ik nooit meer loslaat. Ja, we zijn nou natuurlijk ook bijna zover dat ook heel de gemeente Meijerijstad, want jij weet dat natuurlijk als PvdA zal het meerdere keren op tafel zijn gekomen, dat ze bijna helemaal de gemeente Sint-Oederode en Veghel nu ook Fairtrade krijgen. Hè? Gaat wel lukken, denk je? Ik heb alle vertrouwen in dat ze de titel Fairtrade krijgen. Ja. Als Fairtrade gemeente. Ja. Maar we moeten wel bedenken dat is maar een begin, hè? Ja, precies. Dus het is geen eindstation, het is nog maar een begin. Nee, want het is ook een beetje een kwestie van bewust worden, denk ik. Niet alleen maar dat je een product koopt, maar dat je je hele leefomgeving, waaronder ook waar je werkt, hè, op de gemeentehuis bijvoorbeeld, zoveel mogelijk Fairtrade gaat maken. Denk ik, hè? Het is belangrijk dat je bij alles wat je aankoopt, tenminste vind ik belangrijk, dat alles wat je koopt, dat je bedenkt wie heeft het gemaakt. Ja. En is het een eerlijk product? Ja. Nou, en dat begint steeds meer vorm te krijgen en er steeds meer producten komen er. In de supermarkten zie je dat veel meer. Er zijn, zoals de Plus, daar is ontzettend veel, zijn ontzettend veel Fairtrade-producten. Ja. Je ziet het bij de chocola. Vroeger was chocola de Verkade-chocola. Ja. En die is nou een paar schappen naar beneden. De Fairtrade-chocola ligt gewoon op ooghoogte. Dus dat wil zeggen dat mensen willen het ook, hè? Want het is ook een product. Ja, klopt. En de chocola is nou inmiddels wel ingeburgerd. Dat is wel bekend. Maar er zijn zo ontzettend veel andere producten. Nog veel meer. Wat denk je van kleding? Van katoen? Ja. Hoe? Ja, ik heb hier dus ook een sjaaltje om, een sjaal met een verhaal, dus dat is ook al leuk. Heel goed. Dus het is belangrijk dat we ook beseffen waar het inderdaad gemaakt wordt. Ja, dat is het idee van Fairtrade. En alle producten die je koopt, dan moet je dus echt kijken van waar komt het vandaan. Maar de gemeente kan bij alles wat ze inkoopt, de gemeente is een heel groot bedrijf, hè? Ja. Dus bij alles wat de gemeente inkoopt, en Meijerijstad is daarmee bezig, proberen zoveel mogelijk eerlijke producten te kopen. Nou, ik vind het hartstikke leuk om daar nog veel verder over te discussiëren. Maar we zitten toch al een beetje te wachten totdat we hier een gezellige Katie weer aan tafel krijgen. Dus ik vraag heel even, Leon, hoe staan we ervoor? Want het klinkt allemaal druk. Nou, wij zijn al zover. Wij gaan knels maken. Kijk, het is heel simpel. 2 lepeltjes over elkaar heen draaien. 3 keertjes draaien. En erin leggen. Ja, jij laat het heel simpel. Het lijkt ook heel simpel, maar het valt niet mee. Nee. Dus, nee, maar dus, je kunt het met meerdere dingen doen. Je kunt het met aardappelpuree maken, je kunt het met zalm, met allerlei. Ja, het ziet er wel heel mooi uit. Met ijs, dus voor je kerstdiner. Ja, precies, ja. Nou, we maken hem een klein beetje af met peper. Niet te veel. Want er zit er al doorheen. En dan met een klein beetje die sesamolie. Oké. Okay. Dan gaat hij daar mooi. Een beetje half over bord zo. Zo. De citroengrasp. Ja. We hebben schil, hebben een heel klein beetje, heel dun gesneden. Klein beetje eroverheen voor de frisse toon. En de sesamzaadjes die we aangebakken hebben. Dus even goed de smaken eruit laten komen. Af. Ja. Zo afgeneren. En dan hebben we. Denk wel een leuk voorrechtje. Ja. Simpel, maar wel leuk. Neem je er ook eentje mee? Ik neem er eentje. Goed zo. Zo, nou. Ja, hard gewerkt. Nou ja, vooral de koffie. We hebben het samen gedaan, heel goed. Ik zit hem eens vast voor jou. Prachtig, mooi. Dit is voor jou. Dank je.
toch een klein beetje een culinair kerststintje. Een beetje kerst, hè? Ja. We hebben tataar van die makreel dan, die uit Nederland duurzaam verkweekt is. Ja. Taugé, lentuig, radijsje, wasla en eigenlijk peper en zout en een beetje sesamolie. Meer zit er eigenlijk niet in, dus iedereen kan het maken. Je kunt het van zalm maken, van haring of van eventueel voor de mensen die vegetarisch zijn pakken iets van groenten met champignons en dergelijke. Je kunt het ook maken. Ja. En je hebt bijna hetzelfde gerechtje. Heerlijk. Ik zou zeggen, eet smakelijk. Dankjewel. Jan? Het ziet er lekker uit. Nou, het was heerlijk alvast dat we dat voorgerechtje hier nou al op hebben. Dus dan ben ik toch wel heel benieuwd hoe het hoofdgerecht gaat worden. Nou, ik ook. Ja. Dus ik denk dat we jou naar de keuken sturen, Sikko. Want Leon staat al op jou te wachten. En die gaat jou vertellen wat je allemaal moet doen. Nou, ik ben benieuwd. De kost moet eraan verdienen, letterlijk. Ja. Eens kijken. Ja. Nou, terwijl Sikko naar de keuken gaat, dan zitten wij hier mooi nog even samen. Want daar hebben we helemaal nog geen tijd voor gehad om te babbelen. Hè? Nee, ik was druk bezig. Ja. Ja. Want jij bent ook heel fanatiek voor de Fairtrade. Maar je bent natuurlijk ook nog gewoon moeder. Ik ben ook, eigenlijk dat op de eerste plaats, hoor, moet ik zeggen. Maar Fairtrade doe ik met liefde daarnaast. Ja. Ja. Want jij werkt ook nog ergens anders? Nee, ik werk vanuit huis. Ik schrijf mijn eigen kinderboeken op maat gemaakt. Ja. Maar dat doe ik vooral omdat dat naast de kinderen goed in te delen is qua tijd. Ja, en zijn het speciale boeken die je schrijft? Ja, nou, het zijn eigenlijk boeken dat als kinderen bijvoorbeeld speciale wensen hebben, dan kan ik een boek voor ze schrijven. Maar het is nog beter eigenlijk dat als kinderen met bepaalde zorgen zitten, dat ze dan een hoofdrol krijgen in hun eigen verhaal. En dan moeten ze zelf de ingrediënten voor aanleveren. En dan is het vaak de bedoeling om dat wat ze lastig vinden om te buigen tot iets wat ze eigenlijk ook wel heel sterk maakt. Dus ik noem het ook krachtverhaaltjes. Oké, krachtverhaaltjes. Ja. Leuk. Ja. Is het in boekvorm? Of hoe, ja, het is in boekvorm. De mensen kunnen gewoon bij mij die verhaaltjes dan bestellen, maar als ze willen kan ik het ook gewoon laten drukken bij een drukkerij. En voorheen tekende mijn man de tekeningen erbij, maar die is zo druk met zijn andere werk dat dat een beetje lastig wordt. Maar dus klussen we er gewoon bij. Ja, leuk. Ja. Leuk. En hoe komt het dat idee? Omdat je eigen kinderen, had je daar een behoefte voor? Miste je iets? Nou, ik ben speciaal thuis gebleven voor de kinderen omdat die wel wat extra ondersteuning thuis nodig hadden. En, maar op een gegeven moment had ik ook wel zoiets van, nou, ik vind het zelf ook wel leuk om met dingen bezig te zijn. En fantasie, verhalen hebben mij altijd getrokken. Kinderverhalen hebben mij altijd getrokken. Ja. En om het dan een beetje in te zetten, om een kind daar ook een beetje mee te ondersteunen. Ja, daar word ik zelf ook wel heel blij van. Ja. Had je van jezelf gedacht dat je talent had om een verhaal te schrijven? Ik had er genoeg fantasie voor in ieder geval. Dat wel. En ik heb daar gewoon ook een cursus en opleidingen voor gedaan. En toen kreeg ik eigenlijk de eerste reacties terug. En dan kom je er eigenlijk ook wel achter. Het gaat niet zozeer om hoe goed je schrijft, maar meer over wat je schrijft. Ja. Als je daar het kind in dit geval mee weet te bereiken, dan maakt het deze en deze komt eigenlijk al niet meer zoveel uit. Nee. En die worden toch wel gecorrigeerd? Die worden gecorrigeerd, door mijn hele lieve schoonouders. Die helpen mij daar altijd mee. Oh, wat leuk. Dus het is een heel familie gebeuren. Eigenlijk wel, ja. Het is familie. Nou, misschien, ik weet niet hoe oud zijn je kinderen nu, want je hebt er 3, hè? Ja, ik heb er 2 van 13 en eentje van 14. En die van 13, die tekent nou ja, af en toe net op mee. Zeggen, ja, precies, dat gaat gewoon door. Dan blijft door. Het in de familie, dat is juist leuk. Ja. Ja. En jouw connectie is ook Fairtrade, omdat jij natuurlijk dacht van, ik moet meer doen alleen maar thuis zitten. Ja. En dat sprak jou aan, de Fairtrade? Nou, ja, absoluut. Het was toevallig dat mijn schoonmoeder, die kreeg een lintje voor al haar diensten. En toen kwam ik iemand van de Wereldwinkel tegen. En die was net bezig om het in Sint-Oederode op te zetten. En die zei, goh, kun je mij daarbij helpen? Ja.
En ik vond dat inderdaad wel een heel mooi doel. Dus daar hebben we ons voor ingezet. Ja, dat was in Sint-Oederode. Ja. Want dat is een prachtige... Zitten ze nog steeds in de oude bibliotheek, was het? Of was het vroeger? We hadden een oud raadshuis. Raadshuis. En dat is nog steeds het bestuurscentrum. Ja. Hè? Ja. Maar verder, de gemeentekantoor zit nou echt wel voornamelijk in Veghel. Ja. Maar gelukkig kunnen we er nog wel vergaderen. En wij hopen ook trouwens in het bestuurscentrum de titel te kunnen ontvangen. Want we zijn nou bijna zover dat we als Meijerijstad dus inderdaad de titel vertreedgemeente kunnen. We gaan ondertussen even kijken wat Sikko moet gaan hakken en snijden om voor ons de kost te maken. Ik ben benieuwd. Hè? De heerlijke kost. Nou, we waren al een beetje bezig met de aardappelschillen. Ja. We moeten een aantal aardappels schillen. Een paar. Ja, voor de gratin. Ja. Die moeten we eerst opzetten. Dan doen we dadelijk de wortel doen we dadelijk schillen met de dunschiller. En die doen we afkoken. Dan ga ik de gans bakken. Nederlands gans. De gans. Nederlandse gans. Nederlandse gans uit de polder. Die worden nou veel afgeschoten in verband te zeggen dat ze schadelijk zijn. Ja, behoorlijk. Weinig, ze worden weinig gegeten, maar het is wel zonde als we ze afschieten en we doen er niks mee. Ja, ik vind het erg leuk dat je er een gerecht van kunt maken. Dus wij doen hem gewoon bakken. Je kunt hem ook roken, je kunt er paté van maken en dat soort dingen. Maar het duurt allemaal vrij lang. Ja. Dus we beginnen maar gewoon een keer met een gans te bakken. En bakken gaat wel lukken? Bakken gaat lukken vandaag. Okay. Dan heb ik de oranje wortel. Ja. Eigenlijk de oerwortel, zoals ze vroeger eigenlijk waren. Later zijn ze oranje gekweekt. Ja. Want de mensen wouden geen gele wortel of geen paarse wortel. Ja. Dus dan hebben ze er een kleurtje aangemaakt, de boeren. En tegenwoordig komen ze weer helemaal terug, de wortelen. Nou, we hebben een charisma aardappel. Dat is een nieuw soort. Dat is een langzaam afgevende koolhydraten. Die schijnt ook heel erg hip te zijn. Langzaam afgevende koolhydraten. Ja, dus die geeft hem heel langzaam af. Dus dan eigenlijk kun je die eten zonder dat je heel veel... Zonder dat je heel veel aankomt. Ja, ja. We gaan gratin maken, dus daar hebben we de binding van nodig. Okay. Dus doen we daar een shallotje wat knoflook bakken. De aardappel doen we heel even mee fruit en dan doe ik er room op. En dan maak ik daarna af met mosterd. Ik kan er geen mosterd toevoegen aan de room, want dan gaat hij in de schift. Okay. Dus die zuren werken in op de room. Ja. Dus deze kunnen we daar gaan snijden. Het is de bedoeling dat we plakjes snijden, niet te dik. Van ongeveer 0,5 centimeter. Ik ga het proberen. Dus als je dat daar doet, dan kom ik ze dadelijk ophalen. Oké. Okay. Dan doe ik even het shallotje snijden. En je gebruikt wel fairtrade producten, duurzaam? Ja, bij voorkeur, ja. Ja? Ja. En, en biologische producten veel. Oké. Okay. Ik doe het shallotje, wordt niet te fijn. Je moet eigenlijk heel even in de olijfolie bakken, samen met teentje knoflook. Niet te veel knoflook, de tern die mag rust naar aardappels maken. Ja. Nou, de aardappels zijn we wat aan het even voorgebakken, samen met het uitje en het shallotje. Ja. Nou gaan we de room erop gieten. En dan laten we ze langzaam garen in de room. En dan de zetmelen van de aardappel, die zorgen eigenlijk voor de binding, als het goed is. Zo. En dan moeten we wel blijven roeren, want we hebben de kans op... aanbranden is nou wel aanwezig. Zal ik dat doen? Ja, dat moeten we gewoon even in de gaten houden. Oké. Okay. Nou, de wortel die doen we op grootte van ongeveer een stukje van een centimeter of 5. En dan doen we ze daar afmaken met wat suiker. Oh ja. En een vocht van sinaasappel. Ik heb een pan ben ik aan het heet stoken voor de gans. Ja. Een klein beetje olie erbij. En wat boter. Dus dan kan de temperatuur weer hoger worden. Wat peper en zout erop. Dan moet ik eerst op de velkant bakken. En dan doen we hem op de filetkant bakken. Deze kun je gewoon rosé eten. Die wortelen mogen in het water. En wat maken jullie erin? Pas op. Wat koken jullie thuis? Als je vragen mag. Sorry? Wat koken jullie thuis als ik vragen mag? Wat wij koken? Ja.
Wij koken veel pasta. Lekker stukje lamsvlees soms. Oh, lekker. Ja. Eigenlijk is dat het lekkerste vlees. Jullie hebben zelf schapen, toch? Wij hebben zelf schapen, ja. Ja. Nou, aardappels zijn bijna gaar. Ja. Polygatair, een klein beetje room erbij. Ja. Wortels zijn al een heel eind. Deze doen we daar heel even spieken hoe ver die is. Ja, even snijden. Ja. Dan hebben we er eentje weg. Ik heb er nog een beetje salotje bij gedaan en een sinaasappeltje voor de smaak. Heel even een dekseltje op gehad. En dan het vocht van de sinaasappel. Die hebben we net... Nou, deze die zijn bijna klaar. Dan doe ik er mosterd. Een klein beetje grove mosterd bij. Niet te veel. Ja, roeren. Ja. Ik heb het vlees heel even er langs afgelegd. Ja. Dan kan ik even rusten. Dan loopt de taak niet helemaal leeg. Waarvoor is dat? Die vleessappen die erin zitten, die hebben natuurlijk door de hitte van de temperatuur gaan die allemaal, die moleculen gaan bewegen. Ja. En als je het heel even laat rusten, dus gewoon dat het even weer kan gaan zakken, dan komt er daar minder bloed uit, of in ieder geval bloed, vleessappen. Ja. We doen daar nog een schaaltje wortel erbij. Lekker. Maar ik doe het gewoon even zo. Nou, je doet het allemaal wel snel, maar... Oké. Okay. Is je nou goed? Ja, kijk. Ja, ja nou heel, mooi. Heel mooi. Heel mooi. Nou hebben we mooi, hè? Dus. Kijk eens aan. Kijk eens. Nou. Fantastisch. Super. Ja. Dankjewel. Gratin. Gele wortel. En onze Gans. En Gans, ja. Ja, alsjeblieft. Ik zou zeggen, eet smakelijk. Dankjewel. Alleen de geur al doet me watertanden. Dus, heerlijk. Nou, ik zou zeggen, smakelijk. Dankjewel. Hard gewerkt. Ja, je had meer werk gehad, denk ik. Hij is gewoon spraakloos, man. Ik heb dus niks gedaan, maar ja. Je zegt dat dan ook gewoon. Nou, daar geloof ik niks van. Dat was een beetje onder indruk. Ja, dat is hè. Ja. Dat is van zijn snelheid. Ja. Heerlijk, heerlijk. Ja, we gaan het gewoon even proeven. Ja. Het ziet er prachtig uit. Nou, dan ga ik sinaasappel uitsnijden voor de crêpe Suzette. Het is eigenlijk gewoon een flensje met sinaasappelsaus. Dus dan ga ik zo het beslag maken. En de flensjes uitsnijden, of de sinaasappel uitsnijden. Ik zal er vast eentje voor doen. Schilletje eraf halen. Dan daar ik opensnijden als een boek. Eens even kijken. Al het wit eraf. Wit is een beetje, geeft een bittere smaak. Dan snij je hem in. Hier zo langzamer langs het velletje af. Eentje, dan de tweede. Dan hoef je alleen maar zo weg te duwen. Gewoon uitknijpen. Misschien schone handen. Dus dit ga ik dadelijk inkoken. Die doe ik erbij. En dan nou de flensbeslag. Ik doe 2 eieren. Dan doe ik wat suiker bij. Zo, dan geeft eigenlijk een zoete smaak. Klein beetje zout. Dan heeft daar alle smaken goed door elkaar, bij elkaar. Beetje loskloppen. Wat bloem erbij. En daar afslappen met wat melk. En dan gaan we ze bakken. Zo. Dan
ga ik de suiker een klein beetje karamelliseren, of net iets smelten. Die gooi in dezelfde pan van de pannenkoek. Zo. Klein beetje vetstof erbij. Lekker hoog op. Doe daar sinaasappelsap erbij en dan de sinaasappel. In de tussentijd kan ik al een paar flensjes dubbel vouwen. Even kijken, die gaan we karamelliseren. Een paar stukjes sinaasappel erbij. Wat vocht erbij. Vuur wel lager. Zo. En dan leggen we de flensjes erin. Deze eventjes omdraaien. Ze helemaal bedrenkt zijn met de... Je kunt hem ook met Cointreau doen. Maar ik heb vandaag gekozen zonder alcohol. Zodat de kinderen hem ook mee kunnen eten. Zo. Nou. Dan leggen we hem. Zo. Overwacht. Karamel. Klein beetje sinaasappel erbij, met wat saus. Je kunt er thuis ook ijs bij doen. Of nootjes nog erbij leggen. Maar ik heb vandaag gekozen alleen voor de sinaasappels. En dan hebben we een heerlijk dessertje voor de mensen. Ai, nou, kijk eens aan. Dan hebben we een flensje. Super, met sinaasappel. Alsjeblieft. Ah, alsjeblieft. Nou, gewoon een flensje. Sinaasappelsap, ingekookt. Sinaasappeltje erbij. Maar het kan ook met aardbei of andere vruchtjes, rood fruit, maar nou met deze tijd. Dan ja? Moet je wel sinaasappelsaus gebruiken als basis. En dan gewoon wat rood fruit erin. Ja. En gewoon een flensje. Je kunt er een bol ijs bij doen. En alcohol hoorde ik net. Alcohol kan erbij, maar daar hebben we vandaag niet voor gekozen. Nee, dus, nee natuurlijk niet. We moeten allemaal nog naar huis. Maar, ik zou zeggen, ja. Eet smakelijk. Lekker, dankjewel. Dankjewel. Zullen we genieten? Ziet er weer prachtig uit ook. Ja, zullen we eerst even proeven, ja? Ja dan doen we dat even. Ja. Is nog warm, hè? Dus ja, lekker. Ja. Ja. Ja, lekker ook met die sinaasappel erdoor. Heerlijk. Echt lekker. Ja. En nou, we jullie dan toch nog met z'n tweeën even aan tafel hebben zitten. En om het gesprek even mooi af te ronden. Ja, hoe hebben jullie de avond gevonden? Ja, geweldig. Gewoon echt een heerlijke avond. Leuke gesprekspartners. En ook nog wat geleerd in de keuken. Dus ja, ja, top. Ja, ja en aanraden voor de volgend jaar. Dus de gasten die we dan... Oh, je kunt heerlijk eten, ja. Ja. Maar goed, het onderwerp waar we het over hadden vond ik ook heel belangrijk. Ja, nou en ik vond het ook wel mooi omdat we nou op de laatste uitzending zitten van dit jaar dan. Hè? Niet de laatste uitzending van Smek natuurlijk. Ook het Fairtrade plaatje even goed uitgelicht te hebben. Ook zeker nu op het, hè, de deursdrempel bijna staan van het Fairtrade Meijerijstad. Ja, hè? Precies, precies. Dus dat vinden we ook leuk, hè. Ten slotte dat we dat voor elkaar krijgen. Ja, en dat is dan weer een hele mooie stap voor de komende jaren om daar weer op voor te beduren. Ja, en jij vooral dat mensen bewust worden, hè? Dat is jouw streven. Dat vind ik heel belangrijk, ja. Streven voor het nieuwe jaar, hè? Het kerstgevoel, het enige zuivere kerstgevoel, het enige kerstgevoel wat klopt, naar mijn idee, is eerlijk eten. Ja. Want je kunt met elkaar zitten en met elkaar heerlijk hebben. Ja. Maar als je dan eten eet wat ergens geproduceerd is, waar kinderarbeid of waar andere... misstanden achter zitten, is toch verschrikkelijk? Ja. Ik dank ook mijn kijkers dat jullie weer hebben gekeken naar Smek, Smullen met Eerlijke Kost. En zoals jullie weten gaat het vooral om Fairtrade en eerlijke producten die hier allemaal worden aangeleverd vrijwillig door de sponsors. Dus daar zijn we ook heel dankbaar voor. Ook Leon Twichten van Sochel Catering heeft hier weer voor een heerlijke, bijna kerstmaal gezorgd. Ook de sjaal is herkenbaar dadelijk voor de dames van de Fairtrade. Dan weet je dus als ze op een missie zijn, dan gooien ze deze sjaal. En heren. Sjaal en heren. Ja. Sjaal met een verhaal om. Die zijn speciaal gemaakt door dames uit Nepal. En ik dank ook mijn crew dat jullie hier allemaal weer zijn. En ons hebben ondersteund in het maken van deze leuke uitzending. De fotografen Christa Thieme met mooie foto's. Die zullen jullie dadelijk ook allemaal terugvinden op Facebook. En natuurlijk kun je op de website van Omroep Meijerij kijken. Ik wens jullie nog een fijne
kerst en oud en nieuw. En volgend jaar zijn we weer terug met een nieuwe smack. Smullen met eerlijke kost. Ik zeg, houdoe.